We besluiten onze serie in verband met de Internationale Dag van de Vrouw vandaag af. Met Grace Jart Hensen, onderdirecteur innovatie onder directoraat Telesuur. Voor haar is het heel interessant om in een technisch bedrijf als Telesuur leiding te geven. De positie van de Surinaamse vrouw is in de afgelopen jaren gaan veranderen, meent Jart Hensen. Verandering is een continu proces. Het is een continu verbetering. Vandaar ook voor de vrouwen zal het continu blijven een stukje verbetering toe te voegen aan wat men eigenlijk de gelijkheid wil, de gelijkheid die men wil in alle posities, daar zal continu aan gewerkt worden. Ik kan me herinneren, in ons voorgesprek hebben we even gesproken over één van de thema's die vandaag aan de dag voor dit jaar zijn gekozen. Een van de thema's is choose to challenge. Mooie thema. Want in dat thema, de challenge die daar wordt beoogd, is niet gewoon de uitdaging, maar de prikkeling die wij bij mensen teweeg kunnen brengen om verder na te denken. Wat willen we veranderen? Wat willen we eigenlijk nog meer veranderen om die gelijkheid te hebben? Om dat discriminatieaspect weg te werken die zo vaak wordt beaamd. En wanneer je eenmaal kiest voor die challenge, dan kies je ook voor verandering. Niet alleen vrouwen zouden elkaar moeten prikkelen om te veranderen. Ook de man moet daaraan meewerken zodat er daadwerkelijk verandering kan komen in bepaalde situaties. Als inspiratie geeft Jart Hensen mee dat vrouwen trots moeten zijn op zichzelf. Weet wat je kan en laat niemand zeggen dat je het niet kan of dat je het niet wil doen. Jij moet voor jezelf bepalen als vrouw waar je naartoe wil gaan. Jij bepaalt welke bijdrage je wil leveren aan het groter geheel. Als het nou is je bijdrage in het gezin, als het nou is je bijdrage als moeder, je bijdrage van onze frontlinie medewerkers die dag in dag uit het risico lopen besmet te raken in deze pandemie, maar toch gaan ze aan het werk. De bijdrage van de leerkrachten die elke dag weer de jongeren proberen bij te brengen de wijsheid, de lessen die zij nodig hebben voor hun toekomst. Zo ook de vrouwen in hogere posities. De bijdrage die zij moeten leveren, wees je bewust daarvan. En ga ervoor. Grace Jart Hensen, onderdirecteur innovatie onder directoraat van Telesuur. Wij spraken haar in het kader van de 110e herdenking van de Internationale Dag van de Vrouw vandaag. Hiermee sluiten wij ook onze serie af die wij u vanaf de vorige week hebben gebracht. Wij van ATV feliciteren ook alle vrouwen met deze bijzondere dag.